Ik ging me gisteren mee de tijd van de Tafelstraat nog rappelleren. Het was 1956. De tijd van Litse, koekerellen, rijpen, buksjes springen en van bergenmanneken spelen. Het huis had een duistere gang. Links woonde Ampa Pieters en rechtsonder mijn naam en mijn Mieke en Ampa zus van Wijzen. En in een klein achterkamertje woonden Tantini en Donkari. Peer woonde boven aan de linkerkant en rechts overal Bekkers. Mam zag immer bij Madame Bekkers weg te blijven. Want er was schet met die vrouw. Nou, ik zag dat blijkelijk niet zo. Diks moest ik de nummer met poep naar onder brengen en in de jeker kieperen. Dan kreeg ik een paar knepjes van overal Bekkers. Ik vond ze enigszins toch wel bizar als kind zijnde. Bovenop het huis lag een grote zolder, waar ik wel eens rondspookte. En in 1956 met Ampa zus hoe de zoldervenster keek naar de brand ergens was uitgebroken. En ik rappeleer me ook dat ik knijn zat. Die zat in een appelsinenkist achter op de stijweg. En ik met kliezeuken en die biesjes verzorgen. Maar dan, zo rond Kerstmis of Pasen, hongen ze aan de draad op het blijk van een vuil doen. Dat was het werk van zus. Maar er deed het gelukkig met kunstvaardigheid. Nog zo was het leven, want we hadden een knieën in het zoer of kaafvlees op de tafel. Ook het heer mijn 3 tan witte ratten met rode huisjes, die in een goede glazen pot had zitten de jeker in gemieterd. Ik was toen een jaar of 7 of 8 en dat was Jenke, snotselenlang. Ja, miljarden zus. Maar hij zorgde goed voor Ama, die 10 jaar ouder was en slechte been. Later deed hij de commissies, de was en schelde de heerappelen. Zus was ook nog eens jaloers. Want hij is in de zomer Ama wel eens in het venster lag en de oude grades. Hij deed een paar huizen wij woonden bij haar aan de venster stond. Dan zag zus tegen die hem zich te clipseren. Boete dat was grades in een communist en zus in een socialist. Wat toen een zwoer belooi betekende schende te hebben. Er waren alle 2 van de goeie. Zus schamde op de katholieke partij. En wie hier een keer gettevuil op had, goed en even uit zijn zedeleer met zijn sloef op de televisie. Die hadden ze toen pas. En er was een van die katholieke volkspartijen aan het cijferen over de kerk en eerlijkheid. Dat was hem get te vuil. En dan maakte hem voes en jengde. En het prumke sap leep hem dan langs zijn kin. Zus, de woere socialist. Hoe zien die nog te vinden vandaag de dag? Het was een tijd dat ze een werk was. Als zich niet naar de kerk komt. Ik loop nog liever 20 kilometer per dag naar mijn werk op en neer dan naar de kerk te gaan. Dat was zus van Wijzen, die ook wel eens een smalle wordt genoemd. Als ik nu af en toe door de straat loop, dan heb ik het gevoel alsof die doet is. De tijd dat ik met mijn rollaar en zijn duivelsbende door de straat chasen is voorbij. Ook de tijd dat ik 35 cent bij hen had gepot en ik zo'n klein vierkante slagroommotuurtje kon kopen bij Hermans de sokkerbekker aan de Pieterstraat. Dat ik daar stiekem ophoud op de wc van het huis in de Tafelstraat. Op het snoepwinkeltje bij die oude vrouw in de Witmekerstraat moesten we nou een soort snoepjes krijgen. En wij was niet als kind geen snoep kon. Het winkeltje was duister en die kleine Gries oude dam kwam met zijn goeie heks van achter uit de deur. Ze verkocht van alles en daar stond de grote glazen potten op de toon met bunnetjes, spinnencup, schroepstijken, bakkersvolk, kwestiestaven
een snipselpapier, geen knabben. En van de bel gaat komen. En je weet wat nog meer. Nom de jus. Licht mich met Henry Vermin Streek. Gaslampen leeg, het gaslampen leeg. Licht mich met Henry Vermin Streek.